Hallo, goedemiddag allemaal. Het is de 8e van de 12e. Sinterklaas is het land alweer uit. En wij zeiden tegen onszelf van, we gaan nou maar even een paar dagen weg. Ik kan nu nog even allemaal onderzoeken gehad in het ziekenhuis de laatste weken. Soms 3 keer per week heen. En door de hele molen geweest voor mijn nieuwe hartklep. En hoogwaarschijnlijk een stuk wat omleidingen. En dan... dat wordt misschien deze maand nog gerealiseerd en anders denk ik volgende maand dus. Spannend, maar ja, het moet toch gebeuren. We gaan even naar Duitsland, nog even rustig aan, even een paar dagjes, even de zinnen verzetten, zeggen we dan. En dan gaan we even naar een kerstmarkt of even naar een grote winkel of misschien wel even, gewoon even gezellig 's avonds een paar spelletjes doen, tv'tje kijken en ons een beetje vermaken. Nou. Mocht ik onderweg nog wat leuks zien om te filmen, film ik dat natuurlijk. Op de kerstmarkt is het altijd leuk om te zien. Ga ik ook filmen dan. En dan ga ik u wel een beetje op de hoogte houden met hoe de gang van zaken is. Ik denk, zodra mijn operatie geweest is, dat we de eerste paar maanden sowieso niet weg kunnen. Want het herstel is vrij groot, heb ik begrepen. En de eerste 6 weken mag ik dan ook niet rijden. Dus dat moeten we maar even zien. Dan moeten we maar gewoon weer thuis vakantie houden. En daarna gaan we gewoon weer leuke dingen doen, hè. Nou, goed zo. Blijf ons volgen. Leuk dat je kijkt. En zien we wat moois, film ik dat. Hey, bedankt. Hoi. Nou, hier het plekje Bakkeveen. Oh, ik zal even wachten voor die dikke vrachtwagen. Hier vaak gestaan op de Bakkeveenster markt. Braderiemarkt. Jaren terug begonnen, 20 jaar terug of zoiets. En dan 's morgens hier om 4 uur al heen. Dat je dan plek had mooi op het harde. Zo, het is wel druk hier. En dan verkocht ik dan petten, horloges, zaklampen, kinderspul, van alles wat. Meestal voor de boeren. Zakmessen. Ja, zakmessen mag bijna niet meer. Hier een best. Lekkerste. Ja, hier een hele goede cafetaria rechts. Ja, lekker softijs. En een mooi zwembad hebben ze hier. En bossen. Veel bos. Ja, het hout. En weet ik, nog een camping ergens, ik weet niet hoe die heet. Ik ga hier linksaf naar de uitkijktoren. Die is opnieuw verkocht, had ik begrepen, aan een paar meisjes, want die wouden een onderneming starten. En als hij dan markt is, dan begint het hier rechts al bij dit voetpad. Dan staat het hier helemaal vol. Dit veldje hier rechts staat helemaal vol. Hier bij de fietspad langs. Hier helemaal rondom alles. Zo, hier rechts is dan het zwembad. Met het voetbalveld en dat soort dingen. Deze velden hier rechts staan dan helemaal vol. De restaurant. Ja, hier stond dit meestal rechts op het harde. Langs uitkijken. En als je hier links die weilanden ziet, staat helemaal vol. Echt een aanrader om een keer te kijken. 600 kramen hebben ze dan. De grootste van heel het noorden, denk ik bijna wel. Al deze landen links staan hier vol. En dan ga je hier ergens links in, hier volgens mij. En dan ga je naar achteren toe om te parkeren. Nou, een hele grote markt. De moeite is zeker waard zomers.
De Nije Drentse Wei en dit is de 3 provincies. Kun je heel lekker eten. Het is 1 West. Er zit ook een camperplaats, camping bij. We hebben hier een mooie molen achter de benzinepomp. Hier zijn we in het bekende plaatsje Norg. Hier stond ik ook altijd op de marken, 1 keer in de maand ongeveer. Sla nog 300 meter linksaf naar links. Komen we ook nog vlakbij langs, zie ik wel. Heel toeristisch hier zomers. Mooi plekje hoor. Mooie bossen, Heel mooi bosrijke omgeving. gezellige restaurantjes. Ja, heel gezellig hier. Sla linksaf naar links. Ook de moeite waard om hier eens even zomers te kijken. Heel toeristisch. Volg Kerkje. En hier links ging ik altijd in, waar die gele pijl zit. Hier links achter is altijd de markt. De Brinkerhofweide. En hier is ook altijd de paardenmarkt en 1 keer in het jaar. Ja, een mooi plekje. Heel gezellig. op de rotonde de tweede Nou, dit is afslag naar station Zuidlaren. Ook een heel toeristisch plekje. Als je vroeger niet goed bij je verstand was, of wat, dan ging je hier naar het gekkenhuis. One flow over de koekoeksnest, zoiets. Maar hier ook heel toeristisch altijd. En hier ook alles alweer mooi verlicht. Boven de straten. Sla over 4 kilometer rechtsaf naar Zemsweg. Mooi plekje hier hoor. De Zuidladermarkt natuurlijk, iedereen wel bekend. Is net weer geweest, laatst. Ik denk een maand terug ongeveer. Hier het winkelcentrum. En hier rechts is ook weer de Brink of zoiets heet dat. En daar is ook altijd weer markt. Hier rechts. De grillroom staat er wel. Ja, Brink Hotel, zie je wel. Nou, we gaan met de bocht mee. Hier. Hier kun je heel goed eten links. Snackbar. Nou, we gaan ons weg verder vervolgen. Ja, Nou, hier hebben we het weer, de tolhuisje van Duitsland. Nou, een kleine kilometertjes zitten we weer in Duitsland dus. tot ziens, Groningen. Tot ziens. En dit met Rijns. Ja, en hier zijn we weer in Duitsland. Ja hoor. Goedemiddag allemaal. Nou, we zijn nu dinsdag. We zijn hier gisteren heen gereden naar Heesel. Leuke camperplaats. Alle voorzieningen. Hier water. Kun je zo tappen zoveel je wilt. En je kunt
een stuk of 8, 9 staan denk ik. En ze hebben op heden op het plein hier een kleine mini-kerstmarkt. Ja, nu niet. Alleen weekends is dat open. Daar hebben ze een overdekte zitplaats gemaakt voor fietsers en zo. Dan kun je de elektrische fietsen ook nog allemaal opladen. Stroompunt zit hier. En hier staan wij. Mooi plekje hier hoor. Kilometer of 13 van Leer. Morgen nemen we naar Leer toe. Naar de kerstmarkt. Nou, dit is ook nieuw. Zitbankjes. Dat was hier anders niet. Hier lagen anders dikke keien. En hier staan volgens mij fietsroutes of wat dan ook maar op. Nou, en hier is dus die mini kerstmarkt. Een stuk of wat hokjes. Daar een mooie overdekte podium. Er zal wel live muziek wezen. En hier natuurlijk de drank. Nou, hier staat het wel op dat het 4, 11, 18 december is van 6 tot 9 en 29 november van 5 tot 7. Dan is het hier open. Dan zal hier wel iets te doen wezen. Nou, hier de grote plattegrond van de omgeving. Plus informaties, molen, wasserpark, kurbelvaren, goed stikkelkamp, van alles wat te doen hè? Hier in de directe omgeving. En hier dus die mooie grote overdekte overkapping gemaakt waar je kan zitten. Wat ik nu even ga doen. Plaats voor 11.000 jaren gezichten. Dus iedereen is hier welkom. En hier die mooie overkapping. Geweldig. Ik kan ook nog even droog zitten. Overal ook bankjes om te zitten trouwens. En daar bij de camperplaats. Nou wat dan ook maar. Ja. Dit is denk ik de derde keer dat we hier zijn. Maar het blijft een mooi plekje. Nou, daar een keertje. Want we zijn hier in Leer. Hier is CNA. Hier is CNA. En we hebben de camper achternaast bij de Kik staan. Mooi plekje hier. Kun je zo achter hier bij de Kik kun je tussendoor rijden waar die auto uitkomt. Een hele grote parkeerplek erachter. Nou, we zullen even naar de binnenstad. Nou, hier begint het mooie ding. Dit is een grillpyramide. En daar kun je natuurlijk van alles kopen. Grillworsten heb ik al gezien. En champignons, hè? Mijn favoriet. Dus ik denk op de terugweg hier maar even wat eten. En daar is het ook allemaal nog. Dus die kant gaan we eerst maar even uit. En dan is het dan maar 3:30 en dan is het al redelijk druk. Oké, begrijp me hoe het straks om 6:00 is. Hè? Dan gaan ze allemaal aan de drank. Nou, een mooie draaimolen voor de kleintjes. Is niet leuk. Weihnachten in Leer. Dan moet je kijken hoe druk dit al is. Is het 4:30 geëtje? Hoe laat is het? Denk ik, 4:30. Al 4 uur. En ook al bijna donker. Toen we hier maandag heen reden was het om 4:30 pikken donker hier al.
kwam ook door de regen. Zo mooi hier allemaal. De bomen versierd, allemaal lichtjes. Gezelliger. Ik hier even zwaaien. Die mensen, ja. Oh ja, daar is die eland die altijd een hele gesprek voert hier. Even zien. Ik zal even zien als we hem kunnen zien. Kijk eens hoe gezellig hier. Jongens, dat ik in Nederland niet ken. Oh. Schön ist im Winter, wir trinken Glühwein und stimmen fröhlich an. Für manche Blicke Ach, und Melodie. dat was niet de bedoeling. Da ist die Stimmung gleich, im Zielbereich. Und dann geht's hinaus Ach, in die Natur. even opnieuw hoor. Von ganzen Schnee so nass, mein Geweih, das ist ganz weit. Im Herzen ist es heiß und ich freue mich zu sehr auf ein Glas bei Meer. Und dann wenn ich Nou, dat is hem. abends im Winterland ich dann auf, flieg ich dann auf, ganz in der Winterzeit auf. Ja, Mooi. das ist Glühwein. Geweldig hè. Oder auch die Wiederkuschen. Wenn du nicht gedacht hättest. Nou, zo geeft ze weer op ziekje waar die blauw is. Oh, die net 4 van. Ik zie al stil. En hier van een mooie molen. Ga je zo hier naar de skibar. Mooi, gezellig hè? Ja. Nou, en hier een mooie grote reuzenrad op het einde. En dan kan je, daar is niks meer te doen. Dan ga je naar de Old City, Oude Town. En daar is het allemaal te beleven hè? Wel mooi hoor. Alle bomen daar versierd, vol met lampjes. En dit is de adventskalender. Ook leuk bedacht. Elke dag een luikje open. Dit is hier ook weer wat nieuws. Uit een metalen plaat snijden ze beesten. En die kun je dan in je tuin zetten. Hartstikke leuk. Echt grappig hoor. Poesjes. En honden. En een grote reptiel hier. Mooi bedacht. Nou, dan hebben we de kerstman al. Deze is bril dragend. Het wordt al drukker. Het stroomt al vol. Nou, dan zitten we hier al bij de eland.
En aan dan, ik zit even aan een glaasje bier. En Geertje zit aan de glühwein. We hebben net 2 Jonas nou wat gehad. Zo'n likeurtje hier. Hoort erbij. Vrolijke. Weinig. Vrolijke kerstfeestdagen. Proost Geertje. Nou hebben we net de eerste offroad van DW gezien. Met zijn grote truck over de dinges. En wij staan hier mooi in, hoe heet het hier? Heesel. Waar de drukte met het opbouwen van de kerststalletjes is begonnen. Het begint om 6 uur, kerstmarkt. Ja, het begint om 6 uur als het goed is. De eerste muziek hoor ik al. Allemaal drukte om ons heen. Gaan we straks lekker glühwein drinken, Geertje? Druk hoor. Dus Geertje even bij haar telefoon. De glühwein. De mooie boom. Daar worden de braadworsten gebakken. Daar is champignons. En daar is een klein winkeltje spul. Heel leuk. En in de camper hebben we het ook gezellig gemaakt. Onze vuurlampje aan. En nog een klein kerstlampje. Gezellig toch? Goedemiddag allemaal. We zijn weer op terugweg naar Nederland. Na 5 mooie dagen in Duitsland te hebben geweest, gaan we nu weer richting huis. Het zit er weer op. Oh, we hebben hier even gegeten. Op de terugweg, het is nu, hoe laat is het nou? 13:15. 1:15, ja. En we gaan weer even over Oude Pekela, om nog even wat droge worsten aan te pikken. Ja. Nou, tot later. Mooi. Ja. Zo wat goed. Bellingwolde. Grenswachten. Weer een grenshek. Ja, Een grenshakje. dan zijn we weer in Nederland. Deze route hebben we naar Noord gereden. Wel een mooie. Heel. Nou, er is hier nog een ruimte, jongens. Je kunnen ze wel een hele stad bouwen. En dan moet het altijd alweer in die steden of bij die steden gebouwd worden of er tegenaan. Maar hier is nog ruimte zat. Neem op de route voor de tweede afslag. Nou, dat was Eeksterveen. Ja. Daar nooit van gehoord. Wel leuk. We zijn van de hoofdweg afgereden. Maar we willen wat meer binnen nog. Kilometer linksaf naar Rodeberg. Anders hadden we weer naar de Boordwijk toe gereden over de weg. En dan bij Smilde daar weer op. En ik zei we wilden dus een andere route. Dus ik ben gewoon halverwege hebben ze rechts afgeslagen. En dan rij je een hele andere route. Mooie smalle weggetjes. Nieuw Anerveen. Hier hebben ze ook nog wat bieten. Oeh. Nieuw Anerveen. Meter linksaf naar We zijn bij de Spijkerboor. Dit is Annen. Vlak bij Zuid-Laren. Boompjes zijn hier allemaal weer voorzien. Leuk. Het hele dag binnen. Deze huis is gestukt. Nee. Ja. De hele dag recht. Het is hartstikke leuk.
Keer om in de Mooie richting van versiering hier voor uilen. Ja, en hier zijn we weer in Zuid-Laren. Zit ik in de Annen? Ja. Er is ook nog een markt hier vandaag. Sla linksaf naar Stationsweg. Vrijdagmarkt. Linksaf naar de Stationsweg. De N. Een stukje centrum van Zuid-Laren. Daar is dit dus Heid. Links het paard. Zitten die hier? Oh, de handelaren, hè? De veemarkthandelaren. Neem op de rotonde de tweede afslag. Hema. Oh, wat De koning. oliepollenkoning. Oh, hier is een soort kleine stal. Ook leuk. Oh, allemaal geiten en schapen. Neem op de rotonde de tweede afslag naar Stationsweg. Mooi. Ja, misschien wel een soort vismerkje. Ja. Dit zijn nog plakjes, Henk. Om je een keer bijvoorbeeld met deze dagen in zo'n flesje hoteltje te staan. Nou, dit is leek. Een stukje leek. Op de tweede afslag naar de Onderweg. Naar de Onderweg. De boulevard hier in Leek. Leenbakker Quantum. De grote Aldi. En dit is Talbot. Een mooie bus. Q-Link. En dit is alweer einde Talbot. Iemand moet hier markeren dus. Zwart. Nee, zo. Lighting. Hier werkt onze zoon Remco. Zie, kijk, daar staat zijn auto als laatste. Ook zo met een keer. En de bus is er wel. Nee, wist je. Daar staat zijn cabrio. Ja. En hier werkt hij dus. Nou, de bus is er wel. We zullen hem maar niet storen. Dus als je wat leuks zoekt, tweedehandswinkel, Ja, dat is een leuk spul. Whiting in Talbot. Verhuizingen doen ze ook. Ja, verhuizingen, inboedels, Ontruimingen. ontruimingen. En ook hier in deze hoofdstraat zit hier straks aan de rechterkant Meat Point. Een hele beste slager. Oeh, Hele lekkere worst. worst. Hier zit er, hier rechts. Meat Point. En hele lekkere mosterdsoep. Hele Ja, lekkere heel mosterd. lekker. En een mooie pot. Ik heb er geen aandelen in hoor, maar
Ja, zo nu en dan kom ik wel eens ergens en dan koop je wel eens iets en dan kom je bij dat soort slagers op een half uurtje rijden voor ons huis. Maar ik wil er wel voorheen rijden als het moet, want die heeft echt overheerlijke vlees en sop en echt wat. En hier de beruchte chauffeurscafé in de Klaver. Een hele beste restaurant. Een hele goeie. Beste gehaktballen, lekkere sner. Kan hier heerlijk eten. Ze hebben hier schnitzels als deurenmatten. Zo groot. En tegen betaalbare prijzen. Neus. En hier zijn we in Marum. Ik ben geboren in Marum, Groningen, Turkville. Van mijn geboorteplek. Waar ik geboren ben is hier een kilometer 5, 6 vanaf. Maar zo staat het op mijn paspoort. En mijn vrouw is in Smallingenland geboren. In Opijnde. Ik het niet. Wat kringloop hier, Ros? Is hier. 100 meter in de rotonde de eerste afslag naar de Noorderweg. Dit was vroeger een hele bekende discotheek op de hoek. Kruisweg. Er kwamen heel veel mensen. Dan dancing. Heel bekend. Maar is nu helaas dicht. Nou, hierbij sluit ik de video. Het is wel mooi geweest. We gaan hier rechtsaf. We pakken dan een klein stukje rijksweg, want we willen toch nog wel even een beetje in het licht nog even uitpakken. Anders is het straks donker, terwijl we thuis zijn. Dus we gaan nog even de laatste 10 minuten over de rijksweg hoor. Iedereen bedankt voor het kijken. Wat abonnee. Klik op het belletje. Geef ons een duimpje. En bedankt voor het kijken. En ik zou zeggen tot de volgende keer. Doei. Doei.